De partners van TVA Sportarena zijn gemeente Valkenburg, provincie Limburg, Primus Haagt, Landal Green Parks, Holland Casino Valkenburg, Thermee 2000 en Dolmans Landscaping. Welkom terug aan de Sportarena-tafel, de nieuwe Sportarena-tafel. Sportarena op locatie hier in Valkenburg. Alles in het teken van de Coberg Cyclocross. Inmiddels aangeschoven de voorzitter van de stichting Wielrennen Valkenburg aan de Geul, Jo Reumling. Jo, welkom. Jo, vertel eens eerst wat de stichting Wielrennen Valkenburg aan de Geul allemaal op zich neemt. Nou, wat ze op zich neemt, we organiseren dus een viertal grote evenementen in Valkenburg. Daar hebben we ook op gefixeerd. We geven nog een blik, 3 jaar geleden hebben we dus in de stichtingbestuur de gedachte rond laten gaan van wat zinnen we dan nu op het wielrennen, want we worden allemaal wielerfanaten. Dus nou even denken, weg kampioenschap, dat is zo meteen voorbij. En we kunnen voor ons dan op focussen als Valkenburg Wielerstad. Nou, we hebben toen voor de cross gekozen. En ja, aangezien tot weer toch als wielerstad heel veel moeten betekenen en hebben betekend, hebben we voor op een gegeven moment heb ik Adrie van der Poel 3 jaar geleden getroffen. En ja, we kunnen ze beter hebben als Adrie, op dat gebied de beste wat rondloopt. En die heeft tegen me gezegd, nou, ik wil dat wel doen. En daar ben ik nu nog dankbaar voor, want we hebben natuurlijk... Perfect uitgangbord. Perfect uitgangbord, maar ook een perfecte vakman. Op alle gebieden is een vakman, de kind met alles bij hem terecht. En het zit natuurlijk ook de parcours wat er maakt, die zijn gewoon om te snoepen. Zodoende is het ook gekomen tot weer al 2 jaar achtereen heel goede punten hebben. En complimenten hebben gekregen aan de organisatie. Ja. Maar ook mede dankzij Adrie, hè. Het is natuurlijk 1 team, maar ook mijn technische mannen die wat ook metwerken, wat bestuursleden. Ook dat zijn perfecte mensen die nu al zoveel geleerd hebben tot Adrie nu af en toe een aanwijzing moet geven. Maar goed, het is... we hebben op wielergebied hebben we dat bereik als we het voor een eerste instantie willen bereiken. Zo snel mogelijk in de wereldbeker zijn te krijgen. Hoog gegrepen natuurlijk, maar dromen mag men. We hebben nog even een wereldkampioenschap zetten van hoe we nu in. Dus dromen mag men. Dat gaat mij nooit te snel. We zijn vandaag bij de 3e editie, maar dat zeiden we straks in het gesprek. In oktober is hier de wereldbekerwedstrijd. Dat is de eerste droom die in vervulling gaat dus. Dat is de eerste droom wat in vervulling gaat, ja. En we zijn er trots op tot voor 2 jaar. Dus dat al bereiken. 2 jaar al? Na 2 jaar, dat is eigenlijk, als ik ze zo hoor en ik krijg telefoontjes, dan zeg ik, wie is het mogelijk? En ja, die complimenten natuurlijk, wat ze krijgt, dat deed ik dan goed. En na 2 jaar is het toch een hele prestatie geweest voor die dat nog Valkenburg te horen. Ja, maar dat is toch een dikke proficiat voor die hele organisatie? Ja, dat is, ik ben er ook heel... Ja, ik kan alleen maar vol lof uitspreken over het team. We zijn met 8 mensen en over die 7 mensen daar heb ik alleen maar diep bewondering voor. Wie ze zich inzetten op wel even. Maar dat zit hier in Valkenburg dan toch in de genen. Dat kent er niet anders. Dat hier altijd zo'n wielerspektakel... Je hebt hier natuurlijk ook de fantastische Coberg liggen. Ja, ik wou net zeggen, we hebben alle duessen van in Nederland hebben we hier liggen. En we zouden ze anders heen gewoon. Hè. Ja. Ik ben eens met Ludwig van Milaan geweest. En ze wisten niet van de criterium. Olaf Ludwig, oud-renner. Oud-coureur, ja. Was volgens mij bij Dick in Hoes vaak als hij wil rennen worden? Nee, daar heb je mij in Hoes gewoond. De muur is gevallen. Dus Oost-Duitsland? Een stuk of 5 van die Oost-Duitsers die zijn nou... Ja, die zijn nou hier bij profploegen terechtgekomen en ik koos Peter Pos heel goed. En die zocht dus een gastgezin. En toen heb ik me natuurlijk de beste in uitgezocht en dat was Olaf Ludwig. Oude sprinter was ja, dat was een sprinter, puur zo. Ja. Maar ja, hij heeft toch ook... Zo'n bovenbeen? Ja, ergens moet de kracht vandaan. Ja. Je had het net over die boekbeeld Adrie van der Poel. Wat ik weet, hij heeft deze week ook gewoon de vrijwilligers toegesproken. Ja, dat is geweldig. Maar ik zeg nogmaals, Adrie is een fantastisch mens. Het is een prachtige coach en weer... Ja, hij hoort eigenlijk bij de familie hier. En gisteravond, als er dan 7 tot 56 mensen in deze ruimte zitten... op ingepropt en dan tot Adrie dan toch de juiste mensen op de juiste plaats weer te zetten. De 56 vrijwilligers. Ja, 56 vrijwilligers. Hij heeft toegesproken. Ja. Maar we hebben dus, niet de hele lijn, maar we hebben dus alle taken zijn een beetje verdeeld.
We hebben technische zaken en van man of veer. En ja, die heeft weer verkeer en die moet weer dit en die moet weer dat. Maar ik moet nog zeggen van, ja, verloos van de Adrie natuurlijk. Ja, maar ze zeggen altijd, wielrenners zijn heel dichtbij. Het zijn voor iedereen bereikbaar. En ik vind Oudson vooral blikt dat ook weer. Hè? Ja, ik denk ook wel, ja, maar tot iedereen snel proef of ze voor voetbal vult of voor wielrennen vult. En of dat in degene zit, ik weet het niet, maar... Ja, of voor allebei, hè? Of allebei. Dat kan ook. Dat is zelfs bij de familie van der Poel was dat het geval. Klopt, die hebben gevoetbald en... Ja. Heel even naar de dag van vandaag. Het parcours hebben we doorgenomen met Adrie. Het deelnemersveld. Tevreden? Ja, zeker zijn we tevreden. We hebben dus 7 mensen. Het is een beetje misgelopen in het begin. We zijn even van de wielerkalender afgewezen. En ja goed, op een gegeven moment heb ik het in België, die velen met ons samen. En die mensen die hebben toen Nijs en Albert gecontacteerd. Ja, jammer. En gelijktijdig, of er dan geld gelegen is, weet ik niet. Maar op gelijktijdig komen we weer in beeld. En Albert vindt en Nijs die vonden het jammer tot weer dus even het roetje geweest. Dus die hebben een contract aangeboden. Want die hadden het liefst natuurlijk hier in Valkenburg gereden. Die zijn in oktober terug. En ja, in oktober, ja, dan moeten ze allemaal komen. Nee, maar dan moeten we wel een buiten. Nee, maar er is vandaag ook concurrentie van de wegwedstrijd, de officieuze start van het seizoen. Ja, dat is heel... de omloop, het nieuwsblad is het tegenwoordig, hè? Ja, dat is voor ons, ja goed. En natuurlijk, deze cross houdt een verrekening tot het noordeel voor ons is. Ja. We moeten het in de cross natuurlijk hebben van de Belgische mensen, de Belgische supporters. En natuurlijk, voor 7 mensen in de eerste team van de wereldbeker, die hebben dus aan de start bij de elite. Ja. En 12 in de eerste 20. Dus het deelnemersveld is toch nog wel heel aantrekkelijk. Ja. Boete, Nijs en Albert natuurlijk. Hè. Ja, en dan krijg je natuurlijk het nieuwsblad te bieden. Ja, die Belgische die mensen is de eerste klassieker, dus er gaat ook veel publiek doorheen. Hè. Ja, dat is jammer, maar ik denk dat de echte veldrijdfans, en dat zijn er toch heel veel in België, de weg vandaag hier weten te vinden. Uiteraard, iedere coureur heeft zijn supporters. Ja. En als ze dat juist toch onder de mensen voor, soms met 1 renner metkomen. Ja. Ik ben er ook niet bang voor. Het wordt een hele mooie wedstrijd. We hebben heel mooi. Het is niet de enige wedstrijd vandaag. We hebben er 4. Hè? We beginnen met de... hoe beginnen we met junioren? Junioren nieuwelingen. Ja. En dan krijgen we de dames. En dan krijgen we de belofte. Die rijden met de elite. Ja. Dus eigenlijk 3. Dat is, het is toch een aparte huldiging. Ja. Maar ja goed, de deelnemerveld, de belofte, die worden niet zo uitgebreid. En op een gegeven ogenblik hebben we dus besloten om die samen te rijden. Dus we hebben een mooi peloton van, ik geloof, 43 coureurs. Ja. Bij de elite. En dames zijn ook 32 man. Ja. Dames, sorry. De mensen die hier naartoe komen vandaag, die kennen ook rond het parcours lopen. Dat heb ik Adrie net horen vertellen. In de natuur, dat lijkt me ook gaat hebben. Er zit midden in de natuur, heuvellandschap. Dus de zwetende mannen en vrouwen langskomen. Ja, ja, tuurlijk. Het is. Zie ze wel vaker in de natuur trouwens, maar. Ja, dat hoort met de woord niet uit de mond. Nee. En vooral in de bosjes zie je heel veel. Hier in het Limburgse land. Maar goed, we hebben ook een prachtig parcours. Dus op de Kouberg kent ze alles eigenlijk. Hè. Ja. Wat ik nog wil weten, een aantal side-events heb ik ook geregeld. Wie? Neven de wedstrijden door heb ik ook nog een aantal andere zaken georganiseerd. Nou, we hebben dus een clinic. Als je wijnaansteek heeft... Dat kun je daar dadelijk even vertellen. Dat kun je dadelijk even vertellen. Daar hebben we dus een dienst genomen. En die dus de jeugd begeleiden en een clinic houden. We worden druk bezocht. Ik heb van Adje gehoord dat er veel scholen net bezocht. En je kijkt daar met vertrouwen tegemoet. Ja, hartstikke goed dus, want de jeugd heeft het de toekomst. Ja, de jeugd heeft het de toekomst. Ja. En de jeugd moet ook onmiddellijk van kleine vaar met de Kouberg voor eeuwig vieren. Dat bedoel ik. Kouberg moet daar in het geheugen gegrift zijn. We hebben een hele mooie impressie gemaakt van het parcours. Ik bedank Jo alvast voor de komst hier aan tafel en succes vandaag. Jo had het over het parcours. We hebben een fantastische impressie gemaakt. Het heeft een groot wielertalent uit Brunsum, Mitch Groot, heeft voor ons het rondje gefietst en het ziet er zo uit. Ja, nu is
De start, ja, dus wat ik net zei, zwaar. Omdat het vals plat opgaat. En dan gelijk de bocht naar links. Dat wilt wel denk ik duwen en zo. Over dadelijk naar de afdaling. En dan komt ze bij een bocht wat eigenlijk een beetje schuin afloopt. Dat is wel zwaar omdat het zo glad is. Je moest continu de grip behouden. En vooral die wat geen techniek hebben. Is het een technisch parcours? Ja, super technisch met al die bochten. Technisch en zwaar. Dan zie je die schuine kanten. Je moest ze eigenlijk heel bovenin houden. En als ze onder, dan komt ze denk ik tegen de dranghekkers zo aan. Is wel gaat voor mij denk ik. Wat? Ja, bergop technisch. Daar hou ik wel van. Nou, dan gaan we hier bij bergop. Dus een eindig stuk moesten de fiets op de nek. Want dan komt ze niet op gefietst. Dus dat is wel zwaar. Dan zie je weer zo'n een beetje afdaling. Dat is ook wel graad in de bocht. En dan is het parcours al volgens mij bijna afgelopen. Ja, een mooie impressie van het parcours hier op de cyclocross hier in Valkenburg. Inmiddels aangeschoven en ik word er een beetje nerveus van, want het gaat maar door hier met de kopstukken die hier aanschuiven. Wim van Duivenbode, consul van de KWU en Ad Wijnands, wie kent hem niet? Adje, zeggen de meesten nog. De voorzitter net zei ook nog Adje, maar toch zit dat ook op mijn net. Allemaal Adje Wijnands, hoe kan dat? Ja, dat zit er toch nog een beetje ingeweven van de vorige eeuw. Pas op, dat is al een hele tijd geleden. Maar goed, ik was natuurlijk als renner was ik heel fragiel. Nog niet echt zo'n uit de kluiten gewassen atleet. Nou, en dan komt dat bijnaampje eigenlijk al een beetje vanzelf eigenlijk. Ja, twee etappes in de Tour ooit gewonnen, even herhalen. Ook 2 keer de 6-daagse van Maastricht gewonnen. Ik zei net al tegen je, ik ken je van de weg, van Tirelli vooral. Dat zit op mijn verlies. Ik ken je dus van de 6-daagse. Wat doe jij in het veld? Wat doe je bij cyclocross? Nou, ik zal je vertellen. Ik heb dat, zoals je al zegt, 6-daagse gereden. En dat is natuurlijk een heel specifiek onderdeel. Dan heb je dus het wegwielrennen. Maar ik kan je vertellen dat naast dat verhaal zat je in de winterperiode, toen dat tijd. Nou goed, nu is dat natuurlijk een beetje aangepast. Maar zaten we gewoon dag en nacht in het bos. Zat je te trainen. Ik heb nooit een wedstrijd gereden als cyclocross. Maar qua trainingsuren, nou dat wil ik best wel eens een keertje vergelijken met een Van der Poel misschien. Ja, die heeft er natuurlijk in geslapen. Maar nou, ik zit er toch aardig in de buurt bij hoor, echt waar. Ja, jij was ook een trainingsbeest. En dat zijn toch dingen die wat je eigenlijk een beetje voor jezelf hield toen de tijd. Hè? Want het waren toch een beetje de geheimen van net iets vroeger een vorm zijn. En dat kan ook wel een hele leuke anekdote herinneren van Frank Hoste. Die kwam toen een tijdje als eerste jaar bij Rally binnen. Wie, Frank? Frank Hoste. Nou, Frank Hoste, ook een sprinter. Dat was toen een Belg en die was ook 2 meter. En heel rap was die. En dat was een hele slechte winter, of een sterke winter en eigenlijk toch een hele slechte voorbereidingsperiode. En die had de hele winter getraind met Roger de Vlaming. Nou, geen meter op de weg getraind en pas op, en die reed ons helemaal wat hij wilde. Dus uiteindelijk die basis van, zo breed mogelijk ontwikkelen. Crossen, baan en weg, dat moet je zo lang mogelijk proberen te combineren en dan ga je wel een keer een kant op waar je eigenlijk op je plek komt. De meneer naast je, wil ik zeggen, Wim van Duivenbode, is ook heel breed ontwikkeld, want hij is consul van de KWU. En dan denk ik, wat houdt dat nou in, consul? Een consul, dat is iemand die het sportieve wielergedeelte helemaal begeleidt in een bepaald district of provincie. Dus, jij doet dat voor Limburg vooral? Voor Limburg, ja. Voorheen in Zuid-Holland. Ja, je hoort dat je niet echt een Limburger bent. Of kun je al inmiddels een paar woordjes? Ik kan het vrij goed verstaan, maar aan de rest waag ik me niet. Je zegt het technisch gedeelte, Wim. Waar moet ik aan denken? Het begint al bij de keuringen van een parcours, bij de aanvragen van de wedstrijden. Dan krijgen ze jury, aanwijzingen van jury, toestemmingen voor naar het buitenland. Je kan niet zo gek denken als het maar met wielrennen op sportief gebied, dus geen beleid, maar het sportieve gebied. Dan kan je niet langs zo'n consul heen. Ja. Nou heb je me net verteld, ik vroeg in het voorgesprek, wat heb jij met cyclocross? Jij zei, dat was ik vroeger, dat was mijn sterkste onderdeel.
Ja, want ik kon behoorlijk hardlopen. En fietsen, dat... Ja, maar we hadden de discussie. Tegenwoordig zie je dat minder. Dat kan aan mij liggen, maar ik had het idee dat ze vroeger met een veldrijwedstrijd, met cyclocross, meer liepen dan tegenwoordig. Nou, zeker in Zuid-Holland had je de parcours in Wassenaar, Duinrel en Noordwijkerhout. En dan ging je echt door de duinen en door de bossen. Het was allemaal zand, dus hele stukken moest je lopen. Ja, tegenwoordig is het gewoon van Dam tot Dam is alleen maar lopen. Volgens mij. Het is gewoon een atletiekwedstrijd geworden. Ja. Als consul, wat is uw taak vandaag hier? Vandaag ben ik gevraagd of ik de juryleden wil ontvangen. Dus wat er gaat gebeuren. Even een verhaaltje, lunchpakketje toebedelen. En eigenlijk, ja, ik ben een soort vraagbaak voor de jury. Gastheer voor de juryleden. Ja, en ik begrijp dat u gisteren ook het parcours nog heeft moeten keuren. Dat gebeurt altijd met Adrie samen. Dan lopen we het rondje even. Wezen is het niet nodig, want het zit altijd wel goed. Maar ja, ga toch maar even kijken. Heeft u dan ook een rol in dat de status van deze wedstrijd naar wereldbeker is gegaan komend seizoen? Heb ik geen rol in gehad. Nee. Nee, dat is echt de prestatie van de ploeg van Adrie van der Poel en de mannen van de evenementenvereniging uit Valkenburg. Ja. Mooi. Ad, net al aangekondigd door de voorzitter, als het om jeugd gaat, dan zeg je in Limburg direct Adje Wijnands, als het op wielrengebied. Ja, goed. Ad Wijnands, sorry. Ja, dat maakt niet uit. Goed, maar als je tussen de jeugd bent, dan komt er vanzelf misschien Adje. Maar uiteindelijk, ja goed, als er een evenement is, waar dan ook, dan probeer ik toch de jeugd daarbij te betrekken. En dat begint eigenlijk op de scholen zelf, laat ik het zo stellen. En dat probeer ik toch een beetje de passie en vooral het soort verlangen wat je zelf in je hebt, probeer je aan de jeugd over te brengen. Een soort spelvorm met de gewone fiets. Nou, en dat want heel kun goed je op. uitleggen wat jij in een kleding ongeveer doet? Want ik heb het in Maastricht, tijdens de ridderronde toen, heb ik het een heel stuk gezien. En mij gingen de ogen open. Dat ik denk, dat is fantastisch wat die man doet. Ja, eigenlijk het is eigenlijk heel simpel. Ja, nou goed, als een kind een comedie doet bijvoorbeeld, nou, dan heeft hij een fiets, heeft hij ook een bal met voetballen. Nou, en die fiets die gaat al heel snel ergens als een verplicht nummer op stal staan of wat dan ook. En vooral als het slecht weer is, nou dan gaan ze het niet aankijken. Nou, ik probeer dat toch een beetje te doorbreken door heel veel spelvormen en uiteindelijk vooral die basistechnieken waar je toch meer met een soort fun drive op een fiets kunt zitten. Kijk, en als het dan wat kouder is, nou, dan moet je wat warmere kleren aan hebben. En als het een soort tropische hitte is, nou, dan ga je daar ook weer een beetje lustig op gekleed. Nou, en uiteindelijk ook komt er een bepaald veiligheidsverhaal in. Het verhaal is ook een beetje een soort fietsfun veilig clinic, noem ik het dan vaak op de basisschool. Fiets, fun, veilig clinic. Ja, je ziet een afname van het aantal wielerclubs in Nederland en in Limburg ook vooral. Moeten ze niet allemaal zo iemand, of eigenlijk Ad, inhuren om dat wielrennen weer helemaal op de kaart te zetten, Wim? Nou, dat gebeurt in de meeste districten ook wel, maar hier in Limburg is natuurlijk Ad de bekendste gewoon. Die is er toen mee begonnen en wie kent hem niet? En hij heeft alweer... maar krijgt hij die waardering die ik heb nog steeds het gevoel van... Nee, dat mag nog wel wat meer. Die waardering krijgt hij zeker niet. Hij verdient veel meer. Ja, het is hier gezegd... nee. Hebben we in Limburg, je bent nou inmiddels ook expert... hebben we genoeg fietsomgeving? Veilig? Nee. Dat is, hier gaat alles nog op de openbare weg. En dat is zo jammer. Dan hebben we het over het westen. Iedere plaats heeft een eigen wielerparcours en een eigen clubhuis. En in de grote steden, Den Haag, Rotterdam, zelfs 2, 3. En het wielerwalhalla Limburg heeft helemaal niets. Er wordt alleen maar over gepraat. Maar ik zie nog steeds niks gebeuren. En ik denk dat het wordt toch een keer tijd dat iemand aan de noodklok gaat luiden. Want dit kost je jeugdleden. Ja, gaat dat veranderen? Ja, dat is natuurlijk een hoop uiteindelijk. We hebben erop ingezet als provincie. Het is uiteindelijk, ja goed, Limburg is een wielerprovincie. Schreeuwen ze van alle daken, maar uiteindelijk begint het bij de basis. Begint het toch in een bepaalde spelvorm. En daar hebben die verenigingen, die wat op dit moment eigenlijk toch de basis vormen van
ja, moet ik zeggen, aanraking met een racefiets of wat dan ook, die moeten eigenlijk daar heel veel hulp in krijgen. En dat zou ik graag zien dat het eigenlijk als een soort, ja, moet ik zeggen, verhaal en als een soort eenheidswoord wordt opgepakt. En dan krijg je eigenlijk toch weer, kijk, als we toch in deze provincie wereldkampioenen hebben, dan heb je toch posterfiguren. Nou, altijd, of dat nou in onze tijd was, als ik dat zo een beetje in de vorige eeuw mag stellen, of nu. Als je mensen hebt die wat heel dichtbij uiteindelijk geschiedenis kunnen schrijven, dan krijg je hele grote groepen jongelingen, krijg je zo geenthousiasmeerd. Dan kun je uiteindelijk 10 keer zonder posterfiguur kun je zoveel moeite doen, dan krijg je niks. Maar als er iemand is heel dicht in het huis, die wat uiteindelijk dat ook laat zien, nou, dan krijg je uiteindelijk toch een soort sneeuwbaleffect. En dat is eigenlijk een beetje de nood, denk ik, hier. De jeugd heeft de voorbeelden nodig. We hebben ze hier vandaag aanwezig. Adrie van der Poel, Mike Teunissen, kerstvers. Ja. We hebben er nog eentje te gaan. En daar wil ik eigenlijk met eindigen. Wim, jij organiseert ook de wedstrijd Limburgs Mooiste, de wegwedstrijd voor de dames. Ja, en de Hills Classic, die is 2 jaar geleden hier nog voor de deur zelfs gefinist. Op het terrein van Landal. Nee, maar waar ik naartoe wilde, we hebben in navolging van jullie dadelijk hier aan tafel, hebben we Limburgs Mooiste wielrenster, de nieuwe Marianne Vos, Sabrina Stultjes. Ik bedank jullie alvast voor de komst en wens jullie heel veel plezier met de jeugd en jij met de juryleden. Dank je. En dames en heren, applaus voor deze grootheden. En zoals ik al zei, tijd voor Sabrina Stultjes. A few seconds now before Ross. There she is on the finishing straight. I'll let you bring her home, Peter. Well, a picture is worth 1,000 words. A legend, a truly great champion, and she has won yet another World Championship title. Marianne Vos, time of 43.00. Her lead really never in doubt. As we continue to bring them in here at the Cyclocross World Championships. Sabrina Stultjens, good ride for her. Very good ride for her, 8th place. Ja, de mooie beelden van het WK in Louisville, waar Sabrina Stultjes uit Meijel 8e werd. Sabrina, welkom. Ik zeg net Limburgs Mooiste. Wat moet Limburgs Mooiste in de modder? Ja, dat weet ik zelf eigenlijk ook niet. Ik vind het gewoon leuk om door de modder te ploeteren. Ja, hoe ben je ooit bij deze hobby veldrijden, wielrennen, hoe ben je erbij gekomen? Toen ik 7 was, toen ben ik eigenlijk begonnen met wielrennen. Dat kwam eigenlijk door mijn vader en mijn broer. Mijn vader deed altijd voor de hobby toertochten fietsen. Toen is mijn broer begonnen met wedstrijden rijden, vooral op de mountainbike. En toen ging ik meekijken. En ik deed zelf nog aan volleybal. En ik vond het zo leuk dat ik het zelf ook... Bij Pilpush in Meijel? Ja, bij Pilpush. En zijn we ook nog kampioen geworden met het team. En daarna toen vond ik het zo leuk en toen ben ik het zelf gaan proberen. En toen waren de wedstrijden op dezelfde dagen in het weekend. En toen moest ik dus kiezen en heb ik voor wielrennen gekozen. Wat is er zo leuk aan wielrennen en in dit geval aan cyclocross? Volleybal was een teamsport en dit is dus een individuele sport. En dat sprak me wel aan. En vooral het afzien en het koersen, dat vind ik heel erg leuk. Het afzien vind je leuk? Gewoon echt tot het uiterste gaan. De meeste meiden van jouw leeftijd denken, waar heeft ze het over als mijn nagels maar goed zitten? Dat kan na de koers. Het is gewoon 40 minuten en in die 40 minuten mag je zo vies worden als het gebeurt, zeg maar. En daarna is er een douche en een wasmachine. Ja. En. Heb jij zo'n drive in je om de beste te worden? Ik ga eigenlijk altijd wel voor te winnen. Dat is wel mijn drive, ja. Ja, jij rijdt hier vandaag ook nog. Dat is om te winnen. Niet in deze outfit, denk ik. Hè? Nee, dat niet. Nee, maar je bent 8e geworden op het WK bij de dames-elite. Ja. Met 19 jaar, dat lijkt me een geweldige prestatie. Ja, ik was er wel heel tevreden over. Ik wou gewoon mijn prestatie van vorig jaar verbeteren. Het was een 12e plek. En ik wist ook niet goed hoe ik de Amerikanen moest inschatten, want die komen bijna nooit hier in Europa koersen. Maar ik heb ze gelukkig allemaal achter gehouden, behalve Katie Compton dan. Ja, maar, die was tweede, hè? Ja, ze was tweede. Maar ja, ik ben eigenlijk wel heel erg tevreden, ja. Ja, wat wil jij dan bereiken met cyclocross? Ik bedoel, de aandacht gaat vooral uit naar Marianne Vos op dit moment. Die ligt dan een mijl voor iedereen uit. Je bent eigenlijk in de schaduw van Marianne Vos richting de absolute top aan het werken.
Ja, dat is wel zo. Ik zou de komende jaren gewoon elke keer een stapje erbij willen zetten. En dat ik over een paar jaar echt bij de wereldtop hoor. En wie weet ooit een podium plaatsen op een wereldkampioenschap. Een podium, je bent voorzichtig. Dat is wel een doel voor mij. En, dus betekent dat volgend jaar volgend seizoen als doel top 5 in het veldrijden seizoen? In de wereldbekers wel is dat een doel, een top 5. Maar op het wereldkampioenschap is het ook weer een doel om die 8e plek te verbeteren. Ja, ik zag dat je in de Super Prestige ontzettend goed gepresteerd had. En constant het hele seizoen. Ja, op het begin van het seizoen was het iets minder omdat ik met een knieblessure zat. Daardoor ben ik iets later begonnen. In november ben ik begonnen. En vanaf toen is het eigenlijk wel weer de goede kant op gegaan. En ik heb eigenlijk wel gepiekt in januari met de kampioenschappen. En nu zijn er nog een paar... februari vind ik gewoon echt een hele leuke maand. Allemaal leuke crossjes, dus die ga ik ook allemaal. Ja. En voor jou ook een goede voorbereiding op het wegseizoen? Ik heb nu nog Valkenburg, Oostmalle en volgende week woensdag de laatste cross in Waregem. En dan heb ik een paar weken rust en eind april dan zit ik weer op de eerste koers op de weg. Ja, ook daar ben je een talent. 19 jaar, dan denk ik direct over 3 jaar, 2016, hebben we de Olympische Spelen in Rio. Heb jij jouw focus daarop gericht? Ja, ik heb geen idee of het haalbaar is, maar ik moet nog heel veel leren op de weg. Ik zit nu in een goed team bij Rabobank en daar kan ik veel leren van Marianne Vos en Annemiek van Vleuten. En het zou wel een doel voor mij kunnen zijn. Alleen, daar mogen we natuurlijk met 4 rensters naartoe. En er zijn heel veel Nederlandse toprensters. Het is nog 3 jaar met de progressie die jij ieder jaar maakt. Ja, klopt. Welke doelen heb je jezelf gesteld voor dit wegseizoen? De klimkoersen. Ik vind het heel erg leuk om te klimmen en vooral in het buitenland te koersen. Mm-hmm. Dus ook de etappekoersen in Toscane en Turingen, die heb ik op mijn programma staan. En de kampioenschappen, Nederlandse kampioenschap weer in Kerkrade, dat beviel me wel afgelopen jaar. Met die verschrikkelijke berg door het bos? Ja. Maar, dat vind ik wel mooie klimmetjes. Ja, mooie klimmetjes. Die heb je in mij al niet. nee, daar is het helemaal vlak. Nee. Jouw ambitie, ik bedoel, je vertelde het een beetje zo van ik probeer, maar jij kan volgens mij ook echt teleurgesteld zijn. Ja, ik kan heel teleurgesteld zijn. Even denken, ik weet niet meer. Als ik een doel stel, dan wil ik dat heel erg graag halen. En als ik teleurgesteld ben, dan zie je dat ook meteen aan mij. En dan kan ik het best even een eindje voor mezelf uit gaan fietsen of zo. Mm-hmm. En even niemand tegenkomen. En daarna dan gaat het wel weer. Maar... Wat is je doel vandaag hier? Podiumplek. Dat noem ik nou nog ambitieus. Ja. Mag ook wel, toch? Ja, afgelopen zondag in Heerlen, toen zat ik er dicht tegenaan. Toen heb ik de hele wedstrijd op de 3e plek gereden. En ja, jammer van de laatste ronde. Toen had ik dus net... Hele week ziek geweest? Ja, klopt. Ik heb de griep gehad. Maar, ja, en dan 4e worden, dus dan is de podiumplek nu op zijn plek. Op zijn plek, ja. Mooi is. Ja, daar gaan we in ieder geval wel voor. Ik wens je heel veel succes, ook bij het wegseizoen. We zien je ongetwijfeld ook nog eens terug hier in de studio aan de Sportarena tafel. Bedankt voor je komst. Ja, graag gedaan. Dames en heren, u kunt nog steeds deze kant op komen. Valkenburg, de Kouberg, daar is het te doen. Daar zitten we. Ik bedank u in ieder geval voor de aandacht bij deze Sportarena. Volgende week gewoon weer vanuit de studio met 2 gasten aan tafel en een club van de week. Fijn weekend en bedankt voor het kijken. Hoi! De partners van TVA Sportarena zijn gemeente Valkenburg, provincie Limburg, Primus Haagt, Landal Green Parks, Holland Casino Valkenburg, Thermee 2000 en Dolmans Landscaping.